sì. Paolo, vai, sì. Deze schouw, deze stookplaats, waar de rook van onze stad wordt afgevangen, de vonken en vlammen in een vuur van ontmoeten en de warmte dan verlaten, zoals alleen vier armen kunnen. En mij, of zelfs Olivier, de brandstof doen opwaaien. En ook gedoofd, gekoesterd om dichtbij te kennen. Het is een tijd van desniet al te min. Waar we vieren terwijl er nog niets gewonnen is. En dan een lijstje maken. En dan wachten op Tieneke. De poetsclub kan beginnen! Yeah! Waar ga je heen? Waar ga je heen? Waar ga je heen, broer? De wolf heeft een broer. En vanavond ben ik dat. Ik recht mijn vacht. Ik wissel de euro's. Deel vuur voor jonko's. En waar mijn stad wacht nacht. Is de roep van de roedel. Gnuivend. En binnensmonds. Waar ga je heen, broer? Ja, de wolf op het Eendrachtsplein, die hullen vanavond in schaapskragen en bedenken mij hardop of ze jou iets mogen vragen. En ik stotter nog voor ik iets kan zeggen. Ik heb glitter in de vacht, ik schitter staal op glas, ik verslik in een vloeken waar eerst een moeder was. Mijn blote tanden willen ons uitleggen dat je voor mij niet bang hoeft te zijn. Waar ga je heen, broer? Waar ga je heen? De lekkende tanden die druipen van dorst en ondertussen het gewas een grimas. In deze nacht kraken de botten van de zwakke dieren. Vlees is willekeur en er is geen wolf die een mens nodig heeft om een schaap te verslinden. Ik ga er straks wel zitten. Dat zat ik net uit. Hey, we gaan wel een beetje zoals de voorstelronde doen. Dus waar je zit of staat wat dat betreft. En omdat dat zo klinkt als een regel, gaan we daar direct van afwijken met twee gedichten van Angelica Geronimaki. Angela. Waarom moet ik daar gaan staan? Ja, wacht dat? Nee, heel gek. Je zit daar in de plek, man. Maar dan zit de camera nog niet. Oké, wacht. Maar de camera hoort je. Werkt het? Nee, we doen het niet voor YouTube. Oké. Okay. Ja. Ja, maar dat voelt zo. Ah, oké. Okay. Ja, ik heb dus twee gedichten. Deze heet... ik twijfel zelfs over de naam, vandaar. Het is niet, maar het is mooi. Vallen voor incubus. Blauw dwaallicht kruipt over de vloer. Een verheven verschijning, slim, goed lachs, wel hangwangen en dikke wangen. Ziet mijn licht ontvlambaarheid. De naakte buik brandt kalm door mijn poroze rug. Kruidig haar krult bij mijn mond naar binnen. Vingers trekken zich gloeiend uit over de binnenkant van mijn hand. Met zijn vurig borst vooruit brengt zijn aanblik me naar mijn geboortedorp. Waar de zon om olijfbomen verhit, hij standbeeld statig druiven hapt. Sterk beweegt dat golvende lijf, diamond zonder eind. Ik was altijd bang voor zwervende halfgoden, nu niet. Tussen ons geen dualiteit. Verschroeid valt mijn hart zacht, steeds harder, als vallen in een vacuüm. Nachtschijn en alles dat hoop gaf. Zeevonk, die het water verlicht,
In de trein langs weilanden met laag hangende mist. Mijn winterjas die precies dik genoeg is. De tandarts die zegt, niks is mis. Jouw naam die op mijn lippen ligt. Zachte nachtschijn op je huid terwijl je op mijn bed zit. Het kalme geronk van de wasmachine. Een perfect gegrilde aubergine. Gedroogde zonnebloempitjes in mijn hand. Een van vol naar lege wasmand. Naar beneden op de brug niet hoeven te remmen. Zouten patat voor na het zwemmen. De belastingdienst heel kort aan de telefoon. Het onthouden van een romantische droom. Precies genoeg rijst voor één persoon. Een zomer met jonge jongens zonder shirt. Een kind dat geduldig wacht op zijn beurt. De besneeuwde stad versiert met kerstverlichting. Niks zien als een verplichting. Feest als ik een flesje frisdrank neem. Ochtendkoffie in een leeg café. Een warme douche na koude regen. Verliefd, maar niet verlegen. Vrienden worden met mijn nieuwe buurvrouw. Mijn kleding ruikend naar sop van jou. Het wegstrijken van hardnekkige bouwen. Mijn handen verpakt in nette lange mouwen. Iets om van te houden. Iets om vast te houden. Dankjewel, dankjewel Angelica. Ja, en we gaan hem gewoon zo. Haal ik gewoon heel brutaal naar voren in de line-up. Want het zal allemaal wel logisch klinken, maar het is totale willekeur. Maar iets met een waarnemingshorizon in de laatste trein naar 020. Hier voor jullie, Mirte Leffring. Echt alle regels met voeten getreden. Hoor eens naar voren. Mirte Leffring! Hey! Zo is ie. Hey. Moet je gewoon niet vragen, dat kan je gewoon zeggen. Het is een reeks van twee. Broertje. Toen ik je kwijtraakte, kon je niet praten. Dus schreef ik je een brief. Ik kan niet zien, joh. Dus, ja, dit is een fijne... Ah, super, ja. Ik wil dat niet. Dit is helemaal goed, dank je. Ik ga even opnieuw beginnen. Broertje. Toen ik je kwijtraakte, kon je niet praten. Dus schreef ik je een brief en deed je alle luiken dicht. Verbrandde je schepen, schokschouderend schudde je mij af. Als een hond het water uit zijn natte vacht. Als ik moest slapen lag ik wakker en dacht aan jou. Die vriendloos was en bitter bloed had stromen op een kamer met een bed, een tafel en een stoel. Waarop je zat te wachten op iemand die wegging en je hoofd mocht zijn. En in dat koele hoofd geen enkele gedachte, louter een wazig ruisen. En in dat ruisen het zingen van een oceaan. Waar ben je als ik je terugvind? Broertje van me. Tweede uit de reeks. Ik doe mijn best. Ik kom meteen ter zake. Zo kan het niet langer. We zullen drastische maatregelen moeten treffen. Niet stoppen als het moeilijk wordt. We zullen ons moeten verzamelen. Onszelf opnieuw uitvinden. De krachten bundelen tot we spierpijn hebben. Zo kan het eenvoudigweg niet langer. Ik houd mijn mond niet als het gaat over mij, als het gaat over de ander. Anderen zullen het woord moeten nemen, maar niet over mij. We zullen een vuist maken, leuzen roepen en geloven dat we erin geloven dat het goed komt. We zullen wakens houden, spandoeken schilderen, oproepen tot stil, nee, luid verzet. We zullen kaarsen branden, ons uiterste best doen niet naar de ander te wijzen. En we zullen naar de ander wijzen. Versies worden van ons oude zelf. Stoppen als het moeilijk wordt. Verrekken van de spierpijn. Leuk is dat je hier vanavond niet gewoon je audio volume met een paar muisklikjes harder kan zetten. Maar je af en toe gewoon moet trainen en even beluisteren. En misschien Renate ook nog even de deur weer wil bedienen. Gaan we gewoon helemaal naar achter in de bar. En luister naar Karin Rianne Westendorp. Ik heb deze wel een keer online gedaan. Ik had foutjes om deze ook hier te doen.
lopend naar onbekende, onthouden en ook vergeten doelen. Verlangend naar onbereikbare bereikbaarheden en ongevoelige gevoeligheden. Waar onmogelijke mogelijkheden en onbekwame bekwaamheden te vinden zijn. De stevige zolen slijten langzaam onder mijn voeten vandaan. Omdat ze naar allerlei hoeken zijn verwezen, maar geen bestemming konden vinden. Ik voel de bodem. Ik trek mijn schoenen uit, sta stil. Vanuitgaande dat het tijdelijk is. En laat mijn zintuigen deze plek beleven. En stiekem geniet ik dat er even een moment van niets is. Voordat ik het doorhad, wortelen mijn tenen zich langzaam in de grond. In een waan van zoekend naar stabiliteit en verbondenheid liet ik dat te lang toe. Een beklemmend gevoel betrapt me dat ik vastzit. Maar weet dat het nog niet te laat is. Ik wil naar andere plaatsen, maar wil me niet verplanten. Maar uit mijn eigen beweging gaan. Het is voor eigen belang. Weg uit deze bestaan. Ik wil stijgen, zodat ik uiteindelijk meer wind vang. Naast weerstand geeft het ook richting aan. De zon laat ik op mijn huid branden, zodat ik opwarm en kleuren ontstaan. Wat op lange termijn pijn doet. Maar daardoor weet ik dat ik verder moet. Omdat ik anders met de blaren zit. Maar dat komt ook wel weer goed. Mijn zweet en tranen dalen naar beneden om onderdelen die vastgegroeid zijn losser te maken. En me zo uit de modder te kunnen ontsnappen van een oord wat niet mijn eindbestemming is. Eenmaal ontworteld van de plaats, trek ik mijn nieuwe schoenen aan. Van betere kwaliteit. Voor de zekerheid nog een extra paar. Omdat afwisseling mij beter afgaat. En ik ben weer onderweg. Wel onwetende bestemmingen. Van leerwegen die mij voldoening geven. Dankjewel. We gaan het gewoon weer door. Ik vind het ook wel lekker. We houden het ritme even aan. Na het geschreven boekje. Ja, we doen het net als een voorstel. Iedereen heeft dit achter elkaar, ja toch? Oké, dan. Ook fijn om met haar vanavond deze avond weer te vieren. Ik moest het doen met een poster, maar hier is het echt. Hier voor jullie, Eline Schelke! Ja, lekker zo. Fijn. Ja, soms ontdek je wel eens dingen. Zo heb ik Renato's fetish fotografie ontdekt aan de hand van de aankondigingen van de volgende man. Nou, dat had hij niet kunnen vermoeden toen hij 35 jaar geleden hier door de Witte de Witstraat liep. Hier voor jullie, Jan Bulsing! Amersfoort. Ja, Amersfoort, dat ligt ver voorbij het oosten, heel ver weg. Ik heb ooit een gedicht overwogen over Navalny. Ik zal toch niet Navalny zijn, ik vond dat het niet kon, maar... Renato, 3 kwartier met de trein. Zijn ja. Poëzie. Poëzie. Titel, ik geef zelden titels, maar hier is de titel: De verlaten indruk. De ruimte die ze innam is de leegte die ze achterliet. Dat wat je niet meer ziet. Het is haar aanraking die mist. Niet de hand die huid loslaat, waarna kou warmte verjaagt. Het is de eroderende erotiek, niet de lust, maar die monomane techniek, een gedrongen moeten in gemis ontstaan, de nooddruft van obsessief onaneren. Het is de spijker die geraakt wil worden. De klap die tot in de kern wil zijn gevoeld, meer dan de zucht die de stilte veroorzaakt. Het is haar verlaten afdruk in de bank, de koude zijkant, het nu eenzame deel van jezelf dat zij stiekem met zich meenemen. Dank je. Jan Bulsing! Die momenteel heel druk bezig is het internet af te schuimen naar plekken waar je kan lezen. En die tattoo van Berghuis op zijn rechterkuit, die moet gewoon weg. Die van jullie, 6-0-2, Mark Bodensenga! Nou, gelukkig heb ik die van Berghuis niet. Dat is andersom. Berghuis heeft het ook nog. Ja, dat was.
Dat mocht hij willen. Oké, maar goed, ja, inderdaad, laten we dan maar. Ik heb inderdaad die bundel dus geschreven. Dus ik doe er even snel. Ja, poëzie! Meer Feyenoord. Met mijn ogen dicht zie ik Kroes tegen Juve, Guidetti tegen de Scum en Van Hooydonk Europees. Ruik ik het bloed van de Wolf, het gras van Beltman, de kruiddampen van de Noordzijde en overgelopen pisbakken. Voel ik warmte van fakkels, liefde en kameraden en een klein beetje die van kroketten. Hoor ik gejuich uit 1000 kelen, een helikopter landen en de knie van Dennis Irwin breken. Proef ik steeds weer opnieuw het leven van vroeger en van heden, van evenementenbier en vieze koffie. En smaakt alles steeds naar meer. Want Jules heeft natuurlijk, bij Sparta heb je nou, daar staat nu Jules op die seizoenkaart, met zit er dicht hier een stukje, maar daar staat in, ja, dat die hemelpoort zo op het kasteel lijkt, nou dat is dus niet helemaal waar. En Jules moest hier ook wel een beetje om lachen toen hij hem las. Werkelijkheid in de Efteling. Deelders Hemelpoort is een luchtkasteel met een net alsof binnenhof. Voor heren gemaakt met het hoofd in wolken is het leven verleden. Waar ooit krijgen Zweden en streden, moet men nu wachten op het krapuel. Om een sprookjesdecor een rol te geven in de boze buitenwereld zijn geen woorden, maar daden nodig. Ja, prettig. Oké, Jo vervolgt een beetje. Kom je erop, Bol? Ik heb een tweeluik in dit geval. Laat me je wekken morgen. Dat je 's ochtends opreist uit het bed waar je moet zoeken. Dromen binnensmonds vloeken onder boetekleed. Zorg dat je naar je moeder roept. Als de merries in galop schieten. En lammen onder de grote gele zon, geplaagd door vlooien dageraad begroeten. Laat ons voor je zorgen en je voeden. Wormen uit het wortelstelsel van amandelbomen. Gedroogd gras ligt te wachten op een gespreid gebit. In de vriezer vastgereserveerd. Orgaanvlees dat vorig jaar gekist en de jaren ervoor in zakken verdeeld in eiwitrijke maden gemarineerd, de specerijen uit de cirkel van een leven. Jouw naam staat erop gekrabbeld. Dit is je spaarfonds voor als je later groter dan dit wat wij opgebouwd hebben, samen. Alle grote muilen en uitgekookte tong die we vonden onderweg naar hier. Laat mij voogd zijn en verantwoordelijkheid kennen, ondanks het spinsel dat verduisterend de nacht nabootst in mijn geslacht. Zwakte zal ik altijd aanvechten. Morgen maak ik jou wakker. De dag breekt en scheurt en molt en sloopt en trapt ruiten in en houten planken zullen splinters worden in de schuur van mijn goed bedoeld verbeelding. Ben jij alvast geboren? En voor wie zich afvraagt of ik ook wel eens lach, heb ik een geheim. Ik ben een optimist. Ik denk altijd alles om. Ik ken geen vragen, maar uitdagingen. Niets is mij te moeilijk. Ik kan de hele wereld aan. Angst is mij een vreemde. Mijn glas is half vol, ruïnaar. Ik proost op voorspoedig tijden, bestel vegetarisch van de kaart. Mijn tanden zijn naakt gedurende het gros van de dag, behalve als ik kwijnend slaap, droom van aanbiedingen en kansen. Klagen doe ik niet, ik ben zo'n dankbaar mens, ben nooit alleen, omring me met positief gestemd gelijken. Voel me de koning te rijk als ik fluitend naar de zaak ga en de zon op mijn knar mijn dagen regenboog gekleurd.
Als je lacht, ben je zoveel mooier. Spreken je ogen motivatie, blije mensen zijn aanstekelijk. Laten wij samen die lift instappen. Vandaag kom ik uit de kast. Wil dit geheim niet voor me houden. Optimist zijn is een vak. Schijnt. What a time to be alive.